dat je kijkt naar onze Oost van de Dag. Hier vind je een compilatie van alle mooie films die wij gedurende deze dag hebben laten zien. Heel veel plezier! Hallo, mijn naam is Aswinta Vermeulen en ik ben een professionele zangeres. Mij werd gevraagd of ik dit filmpje wilde opnemen en of ik daarin iets wilde vertellen over een subdoel dat ik bereikt heb en over een situatie waarin ik een echte tegenslag heb meegemaakt en die ja, echt impact op mij heeft gehad en wat dat met mij doet. Als subdoel wil ik graag vertellen over het behalen van mijn Bachelor of Music. Dat klinkt misschien als een klein iets, maar voor mij was het iets heel groots en iets heel belangrijks. En het kwam met name doordat ik door bepaalde gebeurtenissen de overtuiging had aangemeten dat ik dat niet zou kunnen. Dat ik nooit mijn diploma zou kunnen halen. Dat ik nooit mijn Bachelor of Music zou kunnen halen. Ik ben in mijn jeugd heel erg gepest. En nou ja, daardoor was ik steeds meer gaan twijfelen aan mezelf. En toen ik bij mijn eerste conservatoriumopleiding op een gegeven moment helemaal instortte, was die overtuiging zo groot geworden dat die nou onoverkomelijk leek. Nou, wat ben ik toen gaan doen? Ik ben eerst een jaartje gaan werken in Duitsland. En het was ook geen makkelijk jaar, want ik had veel te kampen met gezondheidsproblemen. Maar het was een goed jaar in die zin dat ik met de ondersteuning van hele lieve collega's en de waardering van het publiek stapje voor stapje weer wat meer zelfvertrouwen ging opbouwen. Na dat jaar besloot ik dat ik toch weer terug naar school wilde. En ben ik zo een beetje gaan rondkijken en kwam ik uiteindelijk op het conservatorium in Utrecht terecht. Nou, voordat ik me daar heb ingeschreven, heb ik een gesprek aangevraagd met wat dan waarschijnlijk mijn hoofdvakdocenten zou worden. En heb ik alles verteld. Verteld over mijn gevoelens, verteld over wat ik heb meegemaakt, verteld over wat ik vooral heel erg wel wilde en ook over wat ik zeker niet nog een keer wilde meemaken. Ik was niet de meest gebruikelijke student, want ik wilde dingen graag anders doen en ik wilde ook veel ruimte hebben om te experimenteren. Nou, vervolgens heeft die hele fantastische docent gezegd, oké, ik ga even voor je kijken en dan kom ik bij je terug met een plan. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Ze kwam bij mij terug, had heel concreet op papier gezegd, nou, dit zijn de dingen die je moet halen, daar komen we niet omheen om je bachelor te halen. Nou, dan blijft er nog zoveel ruimte over en in die ruimte kun jij zelf bepalen wat je wilt doen. En dan zal ik zo goed mogelijk mijn best doen om jou daarin te ondersteunen. En als ik het zelf niet kan, om er iemand bij te zoeken die jou daarmee kan helpen. Nou, dat bleek echt een fantastisch plan. Ik heb vervolgens 3 jaar lang met heel veel plezier aan het Utrechtse Conservatorium gestudeerd. Was het altijd makkelijk? Nee. Heb ik eruit kunnen halen wat ik eruit wilde halen? Absoluut. Mijn vakdocent heeft ook echt daad bij het woord gevoegd. En ik heb echt alles kunnen doen wat ik ontzettend graag wilde doen. Ik weet nog goed toen mijn uiteindelijke eindexamen daar was, dat ik nog steeds niet geloofde dat ik zou afstuderen. En dat ik al op het podium stond en dat ik echt een heel surrealistisch moment had, waar ik soort van boven mezelf uit leek te zweven. En dacht, jeetje, het gebeurt nu echt. Dit is mijn eindexamen. Als ik nu hierbij doorzing, dan ben ik echt afgestudeerd. Een soort van raar gevoel dat ik dacht, het gebouw gaat misschien elk moment nu wel instorten, want er gaat bij mij altijd iets mis, dat gevoel. Maar gelukkig, na een moment wat voor mij echt een eeuwigheid leek, maar in de realiteit maar een paar zinnen was, ben ik weer begonnen met zingen en heb ik mijn eindexamen goed volbracht en ben ik cum laude geslaagd. Nou, hoe heb ik dat uiteindelijk gedaan? Het belangrijkste wat ik kan zeggen is dat ik dat gedaan heb door de juiste mensen om mij heen te verzamelen. De belangrijkste persoon daarin was grappig genoeg ikzelf. Ik liet me niet meer zomaar iets wijsmaken en ik had goed nagedacht over wat ik wilde en dat ook heel eerlijk op tafel gelegd van tevoren. Maar zonder mijn hoofdvakdocent en haar ondersteuning had ik het ook nooit kunnen doen. En daarnaast met de ondersteuning van andere mensen op school, waaronder een heel lief klasgenootje wat mij altijd enorm heeft bijgestaan. En natuurlijk ook de steun van mijn familie en mijn vrienden. Maar de juiste mensen om jezelf heen verzamelen is echt
ja, iets heel erg belangrijks. En dat ervaar ik eigenlijk steeds weer opnieuw. Andere dingen hoe ik dit gedaan heb, is doorzettingsvermogen. Het hebben van heel veel geduld. Dingen stapje voor stapje aanpakken. Stapje voor stapje studeren. Stapje voor stapje steeds weer een ander vak erbij halen. Ondanks dat jij zelf steeds denkt, nou, bij dit vak ga ik spaak lopen. Maar dan toch doen en toch gewoon doorgaan. Dus ja, de belangrijkste dingen zijn de juiste mensen om je heen verzamelen. Doorzetten en geduld. En vooral dat laatste vind ik persoonlijk niet altijd even makkelijk. Oké, voordat dit filmpje te lang wordt, door naar de tegenslag die echt impact op mij heeft gehad. We hopen dat je genoten hebt van onze compilatie. Bedankt voor het kijken en een grote dank aan iedereen die een bijdrage aan vandaag heeft geleverd. Tot morgen!